यार अलग daar op die ding. Study. Study, maar ik weer kap. Weer eens dikke schop in hem. Trip house, man. De trip house op je arm. Spon. Als ik spon, dan komen die ticket, dat jong moet ze vast zo. Als er gaat beef, moet ze afval. Ik is een broer, kom maak meer poes. Ik is juist, die fights in die pan met nak. Niemand weet ouwe ze wat hoor. Allemaal laboe zijn broers, zo is allemaal mijn ankels. Ik zei boet aan die danko. Zo'n boodschap, gewoon niet zo spiezen man. Ik heb zonder alleen in die kamer, kan ik niet slapen. Dat is niet aan die zwart alleen, die boete zijn holen zo vang. Check in een bas, allemaal mijn honden wat samen. Spoos aan die tegen kan is bij je belangrijk. Je moet mijn skiën niet aan en spun op je honden. Levit aan het kijken is je laatst. Je was een schiet als een karren, ik geef een ander. Ik was een drop als een karren. Als ik wil spun is een mas, als ik viel en nu stiek je het get en die hoen zijn tafels. Hoe laat hem heilen zijn handen, drop hem zo karren. Als ik wil spun is een halve wat zei ik jullie zie ja niet. Je honden is gevaarlijk, maar sok me die moe niet aan. Wie ze wat die me gekost om mensen gelossen daaronder, want die is nog een kamer. Bam ik blij en noem ik weet ik is onders met aan, ik kan iets naar lossen. Ik was de langere borden, die vind ik met noemen. Ik move voor de kop is het choppers wie. Kijk is iemand wat blauw op me, zoals ze zijn geweken en ogen zijn nooit. No, coach big. Geloof big. Laat me beroepen. Nou wat ik weet, alle vragen die daar op het zijn. Zo van je naar fijn, maar naar vies en naar fight. Ik zei dat je nieuwe wave, ik skate. Allemaal like hier, ik dus was in de face. Bijvoorbeeld zeggen in wees. Kan niet je foto, dan maar zie die op zullen kijken. Ik niet dat gewoon op het ding. Nee, dat niet deed om te spelen, jij is het in vis. Ik zet de beat op de legs. Zij denkt, zij kan op mijn snap en doe wat ze mijn ex. Ik zag haar broer in die mis. Wacht niet door de wereld, gaat snappen en dan wordt hij op pis. Allemaal zijn ze op elkaar, maar ik blijf Volgens mij. Jullie gaan de fucking mee, ja? Stippers bij mijn side, van ik wil safe. Yeah, there's still a lot more to do, so don't worry. This is just the start of it. There's some bling, yeah, there's some bling. Yo, wat zie je zo aan Aydang, mijn broer? Look big, huh? Span op Aydang.